Toen wij begonnen was podcast, volgens mij bestaat het woord pas sinds 2014. 2004. Ja, 2004, ja. Maar toen was het in Amerika soort van een industrie. Ik weet dat toen wij Ira Glass hadden, dat hij zei van ja, het was super populair binnen een bepaalde niche. Mm-hmm. Dat de Amerikaanse en in die zin ook de wereldmarkt Engelstalig zo groot is. Weet ik nog dat, wat was het, 2008 dat we hem hadden, in 2008 of 2009 in Amsterdam. En dat toen met verschillende radiomakers een soort sessie hadden van hoe kunnen we in Nederland dit stimuleren. En dat een van de vragen was, wat is jullie verdienmodel? Mm-hmm. En dat Ira Glass zei van ja, als ik heel eerlijk ben, ja, het geld kwam toen nog van NPR of PRX. En dat hij zei, als ik heel eerlijk ben, wij kunnen gewoon op donaties draaien. Mm-hmm. We hebben gewoon we hebben genoeg luisteraars en wat advertenties en het is prima. We hebben het gewoon letterlijk niet nodig meer, de omroep. Nobody tells people who are beginners, and I really wish somebody had told this to me, is that all of us who do creative work, like, we get into it, and we get into it because we have good taste. But it's like there's a gap, that for the first couple years that you're making stuff, what you're making isn't so good, okay? It's not that great. It's trying to be good. It has ambition to be good, but it's not quite that good. But your taste, the thing that got you into the game, your taste is still killer. And your taste is good enough that you can tell that what you're making is kind of a disappointment to you. You know what I mean? A lot of people never get past that phase. A lot of people at that point, they quit. And the thing I would just say to you with all my heart is that most everybody I know who does interesting creative work, they went through a phase of years where they had really good taste, they could tell what they were making wasn't as good as they wanted it to be. They knew it felt short. It didn't have this special thing that we wanted it to have. And the thing I would say to you is everybody goes through that. And for you to go through it, if you're going through it right now, if you're just getting out of that phase, you gotta know it's totally normal. And the most important possible thing you could do is do a lot of work. Do a huge volume of work. Put yourself on a deadline so that every week or every month you know you're going to finish one story. Because it's only by actually going through a volume of work that you're actually going to catch up and close that gap. And the work you're making will be as good as your ambitions. In my case, I took longer to figure out how to do this than anybody I've ever met. It takes a while. It's going to take you a while. It's normal to take a while, and you just have to fight your way through that. Okay? Wat ik altijd zo mooi vind aan dit fragment is dat Ira Glass praat vanuit, als de koning van de podcast, praat vanuit een van de mensen die als soort van aan de basis staat van het succes van de podcast als een nieuw medium, als een nieuwe vorm. En ik denk dat het heel herkenbaar is voor iedereen, of het nou makers zijn, of maar bedoel ik ook als ik programma's maak, dan zit ik ook met, ik vind het veel makkelijker om iemand anders een programma te bekritiseren. Mm-hmm. Of mijn eigen programma te bekritiseren dan echt te zien van waar zit, hoe maak je nog een programma. Dus dat gat tussen wat je kan en je smaak, ik denk dat het heel mooi is hoe hij dat benoemt. En ik denk dat in die zin, op het moment dat jullie Bob gemaakt hadden, voor mijn gevoel zat er eigenlijk best weinig ruimte tussen jullie smaak en wat jullie voor elkaar kregen. Mm-hmm. Bob voelt voor mij nog steeds als een tijdloos meesterwerk wat je over 10 of 20 jaar nog steeds aan mensen wil laten horen. Mm-hmm. Wat je nog steeds zelf opnieuw wil horen, gewoon als een klassieker. Ik kan me voorstellen dat op het moment dat jullie van daaruit verder gingen, het is niet zo dat je smaak daarmee vastgesteld is, dit is mijn formule. Dat is het nadeel van, en ik denk dat dat ook het nadeel is van This American Life. Mm-hmm. Serial was niet voor niets een afsplitsing van This American Life en niet This American Life zelf. Yeah. Het was een poging om iets nieuws te doen, om iets anders te doen. Dus ik ben wat dat betreft wel heel benieuwd hoe dat bij jullie is gegaan. Maar dit Ira-filmpje, ik denk in mijn donkerste momenten, kijk ik daar altijd naar en dat troost zo. Want het is waar wat gezegd, op het moment dat we Bob maakten, exact dat gevoel van wat we willen en wat we goed vinden en wat past bij dit verhaal qua vorm en qua inhoud, dat klopt zo hard. Dat gevoel, als dus de gap toe is, was zo goed en ik kan me dat nog zo levendig herinneren, dat het daarna inderdaad
zaakjes om dat niet na te streven, maar daar hadden we op zich niet zoveel last van of zo, omdat we wisten wel hoe uitzonderlijk dat was. En we hebben daarna nog veel mooie dingen kunnen maken. En er zijn sowieso momenten geweest waarop dat we er weer waren. Want het feit dat wij met 3 zijn, helpt ook veel dat er een beetje volume al vooraf gaat aan het eindresultaat. Jazeker, ja. Wij zijn zo kritisch en irritant voor elkaar. En voor onszelf ook. Dat er al, en daarom zijn onze werkprocessen ook zo lang en tedious. Omdat wij doen al heel veel versies en heel veel wikken en wegen daartussen. Maar ja, ik ben weer mijn draad kwijt. Waar ging ik heen? Je publiek, wat dat betreft, dat vind ik een van de constanten in jullie werk, is dat jullie je publiek ook altijd meenemen in jullie twijfel. Ik bedoel, het feit dat als ik jullie werken luister, dan voel ik de discussies die jullie met z'n drieën hebben, want deels ervan voeren jullie die live, of worden die onderdeel van het werk. Ik denk dat dat ook, net als elk goed collectief, is de spanning tussen elk collectief is onderdeel van de kwaliteit van het collectief. In die zin, jullie bevragen elkaar ook van, hoezo, dat is helemaal geen interessante lijn om nu verder te gaan onderzoeken. Ik bedoel, is dat dan wel zo interessant? Of is dat niet, zijn wij nu niet gewoon weer, wat doen wij in dit verhaal? Wat is onze rol hier? Ik bedoel, die vragen stellen jullie in het werk zelf. Zowel expliciet als impliciet. Dus ik denk dat dat is bijna een constante. En op die manier zijn er ook veel ideeën die sneuvelen, waarvan ik soms denk van, nee, dit had ik misschien gewoon moeten maken voor het volume of zo. Maar het is wel, Zijn er werken die jullie beginnen en niet afmaken? Lijnen die jullie onderzoeken? Ik weet dat wij ooit een gesprek hebben gehad over een mogelijk verhaal van iemand die ik kende. Dat is verwaterd, dat lukt uiteindelijk niet. Maar gaan jullie soms echt bijna, dat je denkt, we zijn nu een eindje op weg en nu stoppen we. En we stoppen. Denk het niet. Ik denk dat we het uiteindelijk wel altijd afmaken. Zijn we dan blij? Niet per se, maar we maken het wel af. Altijd. Ja. En dat is ook goed, want ik denk als we... ik had denk misschien wel 3 keer met El Tarango willen stoppen. En nu denk ik natuurlijk blij dat ik dat niet heb gedaan, want dat is goed afgelopen. Maar daarvoor zijn we dan ook met 3. Er moet er maar eentje in geloven en dan gaan we door. En dat is in die zin, vind ik juist dan weer een van de mooie dingen van Tarango. Dat ik ook bij het luisteren een stuk of 3 keer had. Ja, ik begon hier aan omdat ik zelf heel erg van wielrennen hou. En nu is het toch wel erg ver weg. Of waar gaan we nu naartoe? En op een gegeven moment dan ergens vanuit dat gevoel het verhaal weer de draad oppakte. In de zin van mijn connectie daarmee. Dat vind ik wel, om een compliment te geven in jullie werk. Die onzekerheid zit erin. Die onzekerheid omarmen jullie. Dat is wel heel erg mooi. Dat is zeldzaam. Dat maakt het toegankelijk.